de maat laten maken. Leg 10 stenen op elkaar. Meet de hoogte van de stenen met een vouwmeter. Tel 12 centimeter bij de hoogte op. Deel dat getal door 10. De uitkomst is de lagenmaat. Bijvoorbeeld, bij deze steen is de lagenmaat 50 centimeter plus 12 centimeter gedeeld door 10 is 6,2 centimeter. Neem een lange pannenlat. Markeer de bovenkant van de lat. Markeer de vloerpas met een horizontale streep met kleine diagonale streepjes. Teken de meterpas 1 meter boven de vloerpas. Zet een horizontale streep met een kruis eronder. Teken de meterpas op alle kanten van de lat. Teken de lagenmaat op de maatlat vanaf de onderkant van de lat. Teken streepjes op de afstand van de lagenmaat van elkaar. Laat de vouwmeter staan. Tel zelf de lagenmaten bij elkaar. Verplaats de vouwmeter niet. Trek dan met een winkelhaak een horizontale streep over de volledige breedte van de lat. Op de maatlat staan nu de bovenkant van de lat, de meterpas, de lage maten en de vloerpas aangeduid.